Zilveren Zwaantje voor Frank Nelissen. Voorbereidingen in tocht in volle gang. Het is vandaag 2 november. Dit is het Pelemaasjournaal. Venray ontvangt zondag in de hoofdklasse B Baronie. De Rood-Witte hebben het niet zo begrepen op de Bredase tegenstander. In de laatste 5 ontmoetingen ging Venray telkens onderuit. De laatste keer was ruim een half jaar geleden. Op 22 april 2012 won Baronie op de Wieën met 1-3, waardoor de Venrayse ploeg in acuut degradatiegevaar belandde. Na de 1-0 winst in de topper tegen Deurne op 29 september greep de succesvolle formatie van trainer Harry Blokhuis de koppositie. De eerste periodetitel werd binnengehaald en de achterstand van de concurrentie is inmiddels al opgelopen tot 5 punten. Venray zit dan ook in een riante zetel. De ploeg wil de ongeslagen status zo lang mogelijk volhouden. Venray zit vol van kunst en cultuur en dat komt omdat vele mensen zich daarvoor inzetten. Om deze mensen hard onder de riem te steken en ze te motiveren, reikt de stichting Zilveren Zwaantje jaarlijks een onderscheiding uit. Deze keer gebeurde dat in het theehuis van het Odapark. Dit jaar is de gelukkige ontvanger van de bijzondere onderscheiding Frank Nelissen. Dames en heren, Frank Nelissen. Als we praten over kunst en cultuur hebben we het in eerste instantie over vrijwilligers. Maar met vrijwilligers kom je er niet. Je hebt ook mensen nodig, bedrijven nodig, personen nodig die dat ook ondersteunen, organisatorisch en financieel. En dat wordt alleen maar nog belangrijker omdat de overheid terugtrekkende beweging maakt wat betreft subsidies en dergelijke. Nou ja, Frank is zo iemand die werkt van achter de schermen, organisatorisch en hij ondersteunt financieel. En dat hebben we heel hard nodig in Venray. De stichting Zilveren Zwaantje probeert om met die onderscheiding mensen te stimuleren om zich in te zetten voor kunst en cultuur. Ja, het Zilveren Zwaantje is, dacht ik, ongeveer 20 jaar geleden ontstaan door een groepje mensen die in het Zwaantje, restaurant Het Zwaantje, zaten. Onder andere Wim Thomas, onze voorzitter. En die zei, goh, we moeten iets doen aan mensen die zich zeer verdienstelijk maken op het gebied van kunst en cultuur. Want die mensen moeten herkenbaar worden, want het moet gestimuleerd worden. En misschien kan een onderscheiding extra aandacht vragen voor die mensen die zich bijzonder inzetten voor kunst en cultuur in Venray. Het Zilveren Zwaantje wordt al zo'n 20 jaar uitgereikt. Maar toch heeft de stichting weinig moeite met het vinden van nieuwe kandidaten. Want je ziet toch in de loop der tijd weer nieuwe mensen opstaan die toch zich helemaal geven aan kunst en cultuur. En Venray is groter geworden. We hebben wat gemeentes erbij gekeken. Vorige keer hadden we iemand uit IJsselstein. En we zoeken ook richting Blitterswijk mensen die zich verdienstelijk maken. Dus er is nog een werkterrein ten over. Ondanks het beleid van de nieuwe regering en de minimalisering van gemeentelijke bijdragen in kunst en cultuur is de stichting niet bang voor de toekomst. Zeker weten, want daar staat weer heel veel kunst- en cultuuractiviteiten op stapel. En ik moet zeggen, Venray en omstreken is nog een goede uitzondering op het gebied van kunst en cultuur. Want als u kijkt van wat er allemaal nog mogelijk is en wat ook de gemeente aan toe bijdraagt binnen hun kunnen. Als je dat vergelijkt bijvoorbeeld met Venlo, dan is Venray steekt kop en schouders erbovenuit. En dan de persoon waar het allemaal om draaide die avond. Hij had er liever niet gestaan en wil niet op een voetstuk worden geplaatst. Maar gelukkig voelde hij zich niet alleen. Wat ik wel heb, dat vind ik gewoon heel leuk, dat er vanavond een hele hoop mensen zijn die zich allemaal bezighouden met de cultuur. Mensen zouden zich moeten realiseren, want de maatschappij is zonder vrijwilligers. Dat bestaat gewoon niet. Je zou haast kunnen zeggen, dat is een industrie op zich. Er zijn duizenden mensen in Venray elke week bezig met recreatie, met cultuur, volledig onbaatzuchtig. En daar zouden ze heel veel aandacht aan moeten geven. En ik vind dat de gemeente, wat ik straks ook zei, die zou dat beter moeten faciliteren. En daar hebben de bezuinigingen van gemeenten natuurlijk alles mee te maken. Maar gelukkig zijn er ook enkele positieve geluiden te horen. Het enige wat ik kan zeggen is dat we hebben natuurlijk hier net het manifestatie Mindmap gehad. Als je dan ziet dat 6 maanden lang 120, 130 vrijwilligers dit allemaal gedaan hebben, waar de gemeente ook zijn nek heeft uitgestoken door een groot bedrag beschikbaar te stellen en mee te organiseren. Dat is natuurlijk fantastisch dat je in een gemeente als Venray dit mogelijk is. En dat is best een compliment waard. De laarzen die afgelopen zomer een prominente plek hadden bij de ingang van de Floriade, hebben nu een plaats gekregen in het Odapark. Het kunstwerk dat Boots of the Hunter heet, is gemaakt door de Limburgse kunstenaar Pie. Hij maakte de laarzen voor Menu 2010, als voorloper van de Floriade. Toen had het bestuur van het Odapark
al contact met de kunstenaar over mogelijke samenwerking. Na afloop van de Floriade meldde de kunstenaar Pier zich bij het bestuur met het verzoek of de laarzen een plek konden krijgen in het beeldenbos. Het kunstwerk heeft een prominente plek tussen de bomen gekregen. Zondag 18 november is het zover. Dan komt Sinterklaas weer aan in Venray. De voorbereidingen in Spanje zijn al in volle gang. U kijkt naar een reportage van onze correspondent in Madrid. Dag mevrouw en dag kinderen uit Venray. Nou, ik ben me aan het voorbereiden op de intocht in Venray, want het gaat dit jaar iets heel speciaals en heel spannends worden. We gaan namelijk de allergrootste goochel- en tovertruc uithalen. We gaan Sinterklaas niet met het paard laten komen, maar we toveren hem naar het centrum van Venray toe. Dat wordt spannend. Maar Zwarte Piet, jij kunt helemaal niet toveren. Ja, maar wat ik dus zei, gewoon naar Venray komen. Als we het samen doen, lukt dat vast. Maar kinderen, ik denk, als jullie ons helpen, want Goochel Piet is er niet zo heel erg goed in, om eventjes te helpen met een toverstafje te maken, zodat Goochel Piet en ik misschien jullie hulp kunnen gebruiken voor de grootste goocheltruc ter wereld. Hé, ik heb hem. Het is Sint Salabim. Sint Salabim. Volgende week krijgt iedereen een kleurplaat thuis om een toverstaf te maken. Houd je brievenbus dus in de gaten. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond om 7 uur is de tweede uitzending van De Geheimen Van. Zondagavond kunt u naar het weekoverzicht kijken. Zo direct volgt nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Zaterdag is het overwegend bewolkt en er zijn in de loop van de ochtend en 's middags langdurige perioden met regen te verwachten. In de loop van de middag en 's avonds wordt het, op een enkele bui na, droog met enkele opklaringen. De wind is zwak tot matig. Het wordt maximaal 10 graden. Zondag is het droog met zonnige perioden. Een fijn weekend!